We hebben gezien dat je ook een standvastig nogmaals leider bent en een betrokken burgervader en in mijn perceptie echt een prachtige roodkapje. Hubert Bruls is onderscheiden als officier in de Orde van Oranje-Nassau vanwege zijn vele inspanningen met bijzondere waarden voor de samenleving. De Nijmeegse burgemeester werd gisteravond naar de schepenhal in het stadhuis gelokt met als smoes dat het college op de foto moest. En dat vond hij al verdacht. Hoe ze er toch weer in geslaagd zijn om iemand onder de wel meest dwaze smoes naar de schepenhal te krijgen. Want als ik er nu op terugdenk, een gezamenlijke foto van raad en college een jaar na de verkiezingen. Bruls krijgt zijn onderscheiding niet alleen vanwege zijn verdiensten voor de samenleving, maar ook vanwege zijn zichtbaarheid, bijvoorbeeld tijdens carnaval. We hebben gezien dat je ook een standvastig nogmaals leider bent en een betrokken burgervader en in mijn perceptie echt een prachtige roodkapje. Tijdens de coronacrisis speelde Bruls een belangrijke rol. Je ging in gesprek met de demonstranten en wist te deescaleren. Dat is niet altijd even makkelijk om dat te doen. En dat bleek ook uit de kritiek die hij en zijn gezin veelvuldig te verduren kregen. We kregen van thuis gewoon mee hoe schadelijk haatcomments en haatmails kunnen zijn. Maar toch was het bewonderenswaardig hoe jij gewoon elke dag maar doorging. En dat doen niet velen je na, pap. Dat is wel een heel onroerend moment als je ook ja, al die mensen die je lief hebt, die speciaal voor jou zijn gekomen, dat is op zich al een geweldige onderscheiding. En dan is de echte onderscheiding die het afmaakt.